Doensje in de kei, het ziet er heel energiek uit. Maar hoe zet je die energie nou om in stroom? Een ploegje studenten betocht een plan doet ze in de kroeg zitten. Wij zijn dus maximaal op stap, die toon zitten jong. En nou ja, toen zeggen wij daar paneel in de discotheek leggen van wij meesten op steen te douchen die lucht begon te gaan. En nu is het idee dus om die tegels op drukbezachte plakken daar te leggen. Nee, in Co doen ze het natuurlijk net, maar ze rennen dus door een plateau heen en door de stapen van de Co wordt er energie opwekt in de vlier en dat wordt opslaan en dat kun je later weer gebruiken bijvoorbeeld voor die melkerij of voor die lachten. Nou, het mooiste zou zijn als het natuurlijk toe zou kunnen worden gepast op een echt melkveebedrijf. Ja, ik denk dat elke boer je wel mooi uit de voeten kan. Maar het vertrouwen van de studenten zit het dus wel goed. Maar is dit nou ook echt een idee dat je wat mag kennen? Op het derde campus bij Ljouwt wordt een soort praktiekonderzoek dienen van de melkveehouderij. De docent van de leerlingen wil het plan hier verder onderzoeken. Nou, dat is dus ook de kracht, hè? Dat de jongens iets heel geks hebben bedacht. Hè? Door hele gekke dingen te bedenken, daardoor kom je dus ook denk ik een stapje verder. Je ziet het dat veel boeren ook bezig zijn met zonnepanelen. Er wordt ook gekeken naar de warmte te benutten van melk. Daar wordt ook al best wel heel veel mee gedaan. Dus waarom niet bewegingsenergie van koeien gaan gebruiken? Het is nou zaak om de goede mensen bij elkaar te krijgen en wat jilt op het kleed. Dan kan het praktiekonderzoek van start. Dit moet je ook gewoon eens doen. Weet je wel? Als je niet zulke gekke dingen niet eens doet, kom je ook geen stap verder.